Ja. Nee, dat kan weer. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oké, misschien kan je gewoon even helpen. Kunnen we niet. Oké, 1, 2, 3. Oh. Ja, dit wisten we allemaal. Is dit spannend? Ja, dat is zo spannend. Ik weet het nog van toen. Ik heb geen wiskunde gehad. Het is 1 punt verschil. 1 punt verschil. Nancy, wie is het in de green room? Nou. De winnaar van het Mooi Limburgs Muziekfestival, dames en heren. Met zijn potloodventersjas. Met 1 punt verschil. Hans Emme, dames en heren! Dames en heren, Hans Emme, de winnaar van het eerste Mooi Limburgs Muziekfestival. Ja, kijk dan. Staande ovatie voor Hans Emme. Hans, wat gaat er door de geer? Van alles. Ik heb even geen beurt. Nee. Ik had echt zoiets, ik kom mee. Ik denk, nou, ondiep dat wint. En dan 1 puntje. 1 punt. Dat is weinig, hè? Dat is heel weinig. Maar net genoeg, hè? Hans, geef mij de envelop. Dankjewel. Geef mij even in ieder geval de sculptuur. Want, dankjewel. Ik vertrouw je. Ga ik de gitaar maar rollen? Ja, hoe is het? Ja, dat weet ik niet. Hoe hebben ze neergelachen, hè? Zeggen ze bij ons staan. Ik gewoon hem nog heel even op zijn plek zitten en kan je er allemaal van genieten. Mark, hou je me in de gaten? Jongens, hol zijn gitaar eens. Maar hier is er. Ik denk dat ik weet, Wim Blie is dat een grote band niet gewonnen heeft. De jongens van techniek. Ze stonden hier helemaal klaar met de gitaarversterkers en de bassen en de pedalsteels voor het geval dat. Maar het is alleen maar 1 gitaartje. Applaus voor de mannen en vrouwen van de techniek van vanavond, dames en heren. Van het theater, van geluid en van beeld. Die hebben echt een topprestatie geleverd vandaag. Was er klaar voor? Helemaal. De winnaar van het Mooi Limburgs Muziekfestival, dames en heren, deel 1. Hier zit er, die ogen, Hans Emmen. Heel lang heb ik gedacht, ik red het wel alleen. Dat leven met die vrouwlui, ach, het brengt verdriet en pijn. De boek vol van de leefde en noets mi witte broed. Dat vrijgezelle manneke blijf ik tot aan mijn dood. En als me geen zag, die blijft niet lang alleen. Zag ik stond sinds jaren weer eens lekker op mijn been. En noets zal ik me vallen, voor Lieske of Marie. Noets zal het gebeuren in geen 1000 jaren meer. Met aan die ogen, de schoonste ogen, die ik goed zag in mijn leven. Ze loerden naar mij en ik verloren, finaal verloren, verdronken in die ogen van die. Ik
zag me gauw weer zitten, zo duffen een tv. 10 winkels voor een kletsje, voor mij is het passé. En s'avonds weer vertelde, check poe is niet geweest. Nee, en sinds ik alleen ben, is deze avond wel een feest. Met aan die ogen, de schoonste ogen, die ik goed zag in mijn leven. Ze loerden naar mij en ik verloren, finaal verloren. Verdronken in die ogen van die. En al liekend dit leven, soms tristig en zwoer. Ik ben in de hemel, als ik in die ogen loer vandaag. Die ogen. Voor altijd die ogen van die. Voor eeuwig die ogen van die. En namens het Dagblad de Limburg, Limburgs Dagblad, L1 Radio en Televisie feliciteer ik de winnaar van het mooie Limburgs Muziekfestival. Aflevering 1, Hans Emme met die ogen. Nancy, spannend toch? Het wordt hartstikke spannend. Ik heb een eigen micro. Oké. Ja, en zeker die Green Room, nou, ik vond het geweldig, Henk. Vond je het geweldig? Ja. Gaan we het nog een keer doen? Dat liep me wel. Ik denk dat het een succes wordt. En ja, dat moeten we blijven doen, dit soort festivals. Ik wil een enorm applaus voor alle 115 inzenders die met hebben gedaan. Voor alle finalisten die op het podium stonden. Voor de jury, voor iedereen van de techniek die ons geholpen heeft. En ik wil euch allemaal oproepen, mocht je dit keer niet gewonnen hebben, doe het volgende keer weer gewoon met. Of schrijf misschien in voor het LVK, want dat gaat binnenkort ook alweer beginnen. Tot de volgende keer bij het volgende Mooi Limburgs Muziekfestival. Tot de volgende ziens! keer.